Goedemiddag, van harte welkom bij alweer een nieuwe Doch het van die Dwarp vanuit Hontem. Gos, wat hebben we een mooie dag gewoon, juster. En wat hebben we, joet ik weer een mooie dag gewoon. En wat hebben we weer een mensen in het publiek zitten, je hebt al een keer. En wat hebben we een berichten kregen. Mijn hele mailbox zit vol met alle Twitter-berichtjes, Facebook-berichtjes, e-mailtjes en alle wensjes een heel soort lok. Nou, dat moet helemaal goed komen. Maar genau al goed, we gaan verder met het programma, want we hebben het werden heel zo te doen. We beginnen nu naar het eerste item, het zorgje. In uw zorgje hebben wij hier te zitten de burgemeester van Hontem, wat er wel eens neemt. Nou, Jelle Auke. Goeie. Van harte welkom. Ja, dank je. Nou, best dus kroegbaas. Ja, klopt. Nou, hast een kroegje hier in het dorp. Een heel mooi kroegje, een heel gezellig kroegje. Absoluut. En dan valt het nog een beetje taal om je de hol een beetje boven water te houden in zo'n Lidsdorpje. Nou ja, het is een Lietse mierskip. En toen wij hier Vietje en hier in Delstrutsen, toen hingen we nog een echte ouderwetse stamtafel. Maar een protte oudere man die aan hij jou even een slokje kwam te drinken. Ja, op een gegeven moment, ja, dan houdt dat op. Dus wij hebben spelers wat meer richten op andere dingen. Net alleen op drinken, maar ook een prot op het snackenbeuren. En in de loop van de jaren is daar de catering bij kwam, warm en koude buffetten. En de laatste tijd is de maaltijdservice hot item. En nou ja, zo houden we de holle wat boven water. En is zo'n café nou belangrijk voor het dorp? Ik denk het wel. Het is een beetje een sociaal ontmoetingsplek, hè? De wenkamer van de samenleving. Nou, dat komt in uw geval helemaal uit, want het is een oud woonkamercafé. Het behang zit er bijvoorbeeld al in sinds 1966. Dus het is heel nostalgisch al jaar. Goeie kwaliteit behang wist. Absoluut. Ja. En kijk wat je hebben we juist jet door het multifunctionele gebouw hebben we wat dingen jet. En toen jij ik dacht als kroegbaas er ik bij belutsen wist. Ja. Dat is wel heel uniek volgens mij. Dat gebeurt net vol. Nee. Meestal is het een concurrentiestrijd tussen de horeca en de dorpshuizen. Maar we ben je het al wat oors. En ik dacht, nou, daar maak ik er maar mee in. Dat biedt een hele grote meer mogelijkheden. En we hadden nou al 8 jaar van strijden. En morgen is valt dan de politieke beslissing. Dus dit is een heel mooi toneel om even de politiek even ervan te doordringen dat het voor de groei van uw dorp echt absoluut noodzakelijk is dat er een multifunctioneel centrum komt. Ja. En voor u persoonlijk is het natuurlijk ook mooi omdat het een hele grote meer mogelijkheden biedt. Zoals? Nou, we kunnen keukenactiviteiten uitbreiden, we kunnen brulaften horen, muziekfestijnen organiseren. Hontem Live had weer een periode hier gewoon in het dorpshuis. Maar dan zie je al in de koorleden er en dan wordt het publiek onmogelijk. Nou, dat kan straks al je trok in. Dus hoe 4 jaar hebben we toch het voor die dorp vanuit het nieuwe multifunctionele gebouw? Wat mij onbelangrijk wil. Ja, dat is geen enkel probleem. Want dat is wel een soort van organisatie van evenementen. Ja, nou ja, je moet wat bezig blijven. Er moet wat variëteit wezen in het hele gebeuren. En nou, ik maak het vrek graag aan. Dus wat bandjes organiseren, of een thema-jongen, of nou, neem het maar op. Van alles. En in de kroeg, wat nou? Wat er nog activiteiten dienst? Ja, daar hebben we conditieverrettende dingen organiseren. Klaverjassen, de darten, de biljetten. Met dat sporten, daar moest even goed beulig voor haar. Zo. Ja, nou, dat soort dingen doen we al jaar. Dus hebben alle jongen wat te doen? Of, Praktisch wel, ja. Dus het is nu even rustig in het zomerseizoen. Maar in het winterseizoen gaan we volop los. Van het zomer nog wat activiteiten te verwachten? Wacht je maar af, komt vanzelf. Nou, we zijn benijd. Jelle Auke, tegen dank voor die tijd. Graag voor die interview. Du hast smoor druk op dit moment, volgens mij. Ja, met tentfeesten en dergelijke. Ja. Dus wij komen bij jou verder. Want wij hebben wat nice op het podium staan. Onze talenten, dat zijn de Shanties jongens van Roomsop. Ze bestaan al tolwen heel hier. En ze gaan voor ons een jodelfestje doen. Nou, we zijn benijd. Een jong fijn uit Friesland, ik dacht oh la la. Ik maak nou dat zeg maar eens een vromme zaak. Uit Friesland, nee, dat vind ik te gewoon. Lees wat ik dacht, ik zocht in Zwitserland. Staat landen die hij in december op reis. En riede hij naar van de Edelwijs. Hij klom op een
Zwitserland. Jodel, jodel, jodelia. What brother from us in Switzerland. Jodel, jodel, jodelia. Kom dat mij weer om, dan neem ik ze mee. Het kan doen en dit wil ja werkelijk weer. Ja, hier bonkers pluk en mijn stukjes in bier. Zijt in den jongen wat zo terug bij ons. Ik doe ik altijd al naar je oorlog. Zie worden die trillen met die hij niet toch. Ik is krijgt de vrommes en hij nou omzocht. Hij bracht van een brief bij de borsten vooruit. Stik die het jongen en smieren door u. Jodel, jodel, jodelia. Oh, is mijn vrommes, ja, daar wil ik aan. Jodel, jodel, jodelia. Pak deine spullen en kom niet meer mee. Ze kroepte hem oor en zei, du bist mijn man. Du bist was du was, ja, daar hou ik wel van. Ik geh naar mijn vader en sage gewoon. Scheiß an die Alpen, ik word uit die zon. Zo ben je ja beide bij huis opgekleid. Maar hij die vindt je maar net echt maar draai. Hakt het je krap en ze vindt het je dreef. Der is je berne, ja, is het alleen. Jodel, jodel, jodelia. Hij die wil naar Zwitserland aan. Jodel, jodel, jodelia. Zie onze rug naar die eeuwige snee. Moraal van het verhaal dat in zijn ziel gewoon. Friesland is oud als het Zwitserse loon. Ziekes de vrommes nou door dan staan. Klim op een trekken en jong naar het aan. Jodel, jodel, jodelia. Ik hou het vrommes, ik vries van mijn hart. Jodel, jodel, jodelia. En onze restjes, dat kinderen op aan. Jodel, jodel, jodelia. En als het mat in niks van hem erbij. En als het mat in niks van hem erbij. Heer bewaart de nacht nog zijn sterren en kent geen stilte. Van over de lage velden komt het leven van de vogels tot de dromers. Die zien in de vroege morgen de boeren over de velden. De schapen die de kinderen herkennen op weg naar de school op de hoek. Grauwe bomen buigen van de zee. De zee die haar beroering tovert in een torenhoge wolkenhemel. Van waar de meeuwen de terpen van het verleden begroeten. Hoe is die weer? Louis, goed. Is je waaien in Hontem uitboren en dan komt er nog boeiende mensen. Dit is de jongste. Dat neem ik over hoor. Van Hontem uitboren is dit de jongste. Ja. Wordt dat letterlijk een boer? Nee, dat wordt geen boer. Nee? Dat wordt geen boer. Nee, dat wordt een man van de Sievers, denk ik. En dan ben jou zeker de oudste? Ja. Ze zijn niet als zij een oere maand, dan mag ik 85 worden. En ik heb dit steltje weer wij al 22 hier. Doen we van de pleerzorg en die zit even verder onder binnen waar daar hebben boerwacht. Omdat wij direct binnen genieten kunnen van de verzameling van uw zoon. Ik ga hier een koolmuseum, laat het zeggen. Alles wat mij de rundveefokkerij van vroeger en van de noodtijd, die kist hier al in vinden. En ik heb heel veel accessoires, maar de fokkerij is wat meest.
hier bent te bezichtigen. We hebben geen vaste tijden. Dus iedereen kan gewoon bellen om een afspraak te maken en dan kun je zetten zien. De wegen lopen naar nergens. Dus naar de vrijheid. De vrijheid die van de dromers. Die zien het avondverlangen een volgende morgen verkennen. Zwijgend over de Hantumer Uithof. Goeie, hier is Harke Leekstra weer van Leekstra Krimp en Partners. Zoals ik hem juist al verteld heb, binnen we in hier door het dwarsbelang om met maatregelen te komen om een mogelijke krimp te voorkomen. Je hoort alweer de tweede. We hebben in het dorp nog een pruttenvrije cel. Wij van Leekstra Krimp en Partners binnen voor doel om deze mensen een partner te helpen. Hoe ben je hem dat nog van doel? Zul je hem denken, nou, we hebben het volgende in de holen. Wij zetten een vrijgezel in hoe 3 mogelijke partners. En door vragen te stellen, kan deze uitziekje met waar deze eventueel verder wil. Om dit te polsen, heb ik je 2 vrijgezellen uitzocht. En ik zal ze even op je vaststellen. Dit is Aaltje Innig, beter bekend als Alinnig. En dit is de heer Sverre Tekstra. Mevrouw Innig, wat vond je nou eigenlijk van het idee? Jong mij wel aal, zei ze, hè? Oh, prachtig. Schitterend. Wat ik van het idee vind? Nou, ik vind het prachtig vanzelfs. Ik haal hier een zacht naar een man die het mij mee proberen wil. Maar die kon ik nooit vinden. Dit is een mooie manier voor mij om dan nog een man te rijden. En wat voor man zie je nou eens? Nou, ik ben net zakkieskeurig. Hij maakt hier is 20 wezen, blond haar, een mooi gespierd lichaam. En goed eten zie ik in vanzelfs. Oh, en ik weet net ook dit wel voor de camera, zei ik in. No. Maar ik weet het er maar op, je kent er wel uitknippen. No. Hij maakt echt een mooi kontje had, je begrepen wat ik bedoel. Te let. Dit is wel live televisie, hè? Nou ja, ik ga het nou wel zijn. Oh, en ik wil nog wat zeggen. Hij maakt echt hier op zijn borst. Het liefst een hele toppen. Maar je hoort het wel een beetje fatsoenlijk natuurlijk, hè? Ja, maar ik wil wel graag even duidelijk wezen. Nou, dat wie in jou wel. Heer Tekstra. Ja. Wat vinden jou nog van het idee? Ja, op zich wel goed, maar ja, ik ben hier nog net op zoek naar een vaste partner. Nee, ik hou wel van het variaties, joh. Dus hij zei het vroeger altijd al. Zo'n nou en een vrouw, dat houdt je jong. Nou, had ik eigenlijk nooit niet wat is hij zei, maar in dit geval maakt het een uitzondering. Dus je zullen net meedoen aan het programma? Ja, dat wel. Ja, dan mag je dus elke maand wegkomen. Shit, dan kijk ik me fris niet in het ziekje. Nou, ik ben bang dat dat een beetje te duur wordt voor het dwarsbelang. Oh, nou ja, in dat geval dan weet ik daar even net, hè. Ja, zie, ik ben ook wel wees met mijn vrijheid en ik ben naar 14 jaar om te trouwen. Trouwen kan ik wel als ik 50 ben of zo wat. Ja, aan de andere kant, ik ben ook wel een van geintje. Ik doe mooi. Hey. Nou, mevrouw Innig en de heer Tekstra, mag ik je bedanken voor je inbreng. Ja, dat is wel goed, jongen. Wanneer ben jij eens? Hey, ik ga er nog wat zin in, hè? Nou, dat hing het een beetje van het dwarsbelang, hoor. Van de maatregelingsuitslag jouwen. Nou, mensen, je het. Dit is voor nog geen 100%. Dit had nog wel wat kinderziektes. Maar, dit wie het weest weer. En we zien morgen weer even in handen. Dank u wel. Ik sta hier bij Teke Science van de verkeerscommissie. De verkeerscommissie, dan moet ik denken aan een of andere heel belangrijk iets van het ministerie of zo. Wat is dat eigenlijk? Nou, wij proberen om als je trein en dat is Siep Koster, Benny Ludema van buurtvereniging. En ik zit in dwarsbelang, maar als je trein proberen we om de snelheid een beetje uit de dwarpen bij te krijgen, want dat is enorm heeg. Is het, en hoe weet je hem dat dat zo heeg is? Nou, we hebben met de lasergun en Periolien hebben de boel even nagegaan en toen hebben we Jerper Smetstreer, die hier achter u leidt dus. Hebben we 98 km per uur meten en dat is dus 3 keer te heeg. En op een Smetstreer 130, op stationsweg 130 kilometer en dat is dus echt het dubbele. En hoe het mij er op de stationsweg rijden worden? 30 kilometer. 130 werd 30 rijden worden mij. Alsjeblieft, dan wist overal dat het te hard is. Dat lijkt mij wel, ja. En ik zie die ben je met je gele hesjes fietsen. Wat is het doel daarvan?
Nou, dat gaat voor de veiligheid, Jere, want wij hebben besloten, dat had Sip Koster, mij Anne Joukje van der Meulen besloten, mij de leerling van de squallen, Jere, om de baan in de jest en in de winter fietsen te laten met van die hesjes om, maar dan ben ze beter zichtbaar op het dik, omdat de meeste banen geen goede verlichting op de fiets hebben. Nee, dan ben je inderdaad goed zichtbaar. Zelfs mijn verlichting valt het al uit, denk ik. Maar die hesjes is het wel heel een stuk beter. En ik zeg €1000 staan. Wat is dat? Nou, wij hebben verleden jaar in april hebben wij meegedaan aan de lasergunproef, de remproef en nog wat dingen bij Veilig Verkeer Nederland. En toen hebben ze ons genomineerd voor de innovatieprijs in Nederland. En dat is een prijs die in Nederland uitgevoerd wordt. En het leefste dorp had het won, dus we hadden €1000 hebben won. Zo, dat vind ik heel knap voor zo'n liedwarpje. Werd een liedwarpje groot in wezen kind. Hè? Heb je nog plannen voor de toekomst? Nou, wij proberen die €1000, die proberen we te besteden aan een betere verkeerslessen op scholen. En we willen eigenlijk nog een protte hesjes die voor het hebben, dat er bij van scholen af binnen. Dan nemen ze in de regel de hesjes mee en dan showen die net weer. En wij proberen hier een project weer op gang te krijgen om eventueel toch weer de snelheid terug te krijgen. Want dat moet gewoon, daar gaan we voor. En wat voor mensen reden er nou te hut? Het zijn over het algemeen dwarsbewoners. Ja, dat zal inderdaad. Op een gegeven moment zal die commissie hemzelf ook weer opheffen kunnen, of werkt dat zo net? Nou, ik hoop dat er opheffen worden kan, maar ik denk dat dit probleem opgelost is, dat er wel weer een ander probleem om ons is. Dus ik denk dat zo'n commissie wel in stand blijven kan. Nou, tekken. Tegen dank voor deze taliachting. Wij kunnen weer verder met ons volgende item. We hebben nog een talent. We hebben 2 talenten zelfs in ons programma. Akke Brouwer. Akke Brouwer is dongeradichter. Dat is de eerste dongeradichter van de stichting Dongeradichter die hier in het leven roepen is. Akke Brouwer wie nummer 1. Mark Spijkers wie nummer 2. En op het moment hebben we Bram Borslap. En het leuke is dat deze mensen al een keer uit de Fjouwer Haardwarpen komen. Akke Brouwer bent het bij ons in Handum. Mark Spijkers heeft in ons dijfilmpjes gezien. Die werden het in de hand bruidboorden. En Bram Borslap had in de hand bruidboorden wennen. Wij zullen even naar je Akke luisteren. Us dwarp. Omkleid troch het blauw van loft en wetter, leidt Handum als een pronkje in het grien. Zij hoedet je in skrale winterdagen en draagt je in de volle simmerdij. Hier bingelet de tjerkeklok zijn broenzen oeren. De tijd houdt even leens. De rest komt je te mjitten. De terp had altijd veilig west, omdat je een eeuwenoude onschuld wennet, die het zwiere klaai te doensjen vreget en het volk zijn eigen ritme jouwt. Vruchtbaar en vernimstig Handum, op strutsen laan oerwoen. De krimp krijgt in us dwarp geen voeten ohne groen. Akke, bedankt. Prachtig gedicht. Oer Handum. Hoe mooi het Handum van het is. En nog wat moois in Handum. Je hebt al jet, maar we jaren ze nog een keer. Maar eerst wil ik nog even je hartstikke bedanken voor je tijd. Want dus jij horen zit er al haast weer op. Het is examen weer voorbij. Maar morgen ben we er weer. Maar nu gaan we naar Oomsapta. Want die hadden een huskekanon. Nou, we zijn benieuwd. Zonder dat wij op het huske nooit een keer wij horen binnen. In die prachtige akoestiek steen wij hield die maar al in. En wat zonder der verrekte mooie kanons jonge kinderen. Zonder dat wij op het huske nooit een keer wij horen binnen. In de prachtige akoestiek steen wij hier maar al in.